weer gefilmd. Vroeger was het een stuk geleden, dat filmden we niet zo. Maar nu is het heel ongezellig. Hé! Zangbanken. Het klinkt echt heel onbenullig op straat, sorry. Maar weet je wat het is? Als je die beroemd van Dominique heeft, Ja. dan doet hij dat bij die beroemd van Dominique. Maar die is veel kleiner, dat Ja. kan dat niet. Hij gaat zo fit. Tuurlijk,